Hi, ik ben Tom Lassing, Beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. Het is eindelijk gelukt, de Oekraïners is het gelukt, om de Russen te bewegen om brigades naar Rusland terug te halen. Het is gelukt. De eerste zijn onderweg. En nou begint er iets grappigs zich te laten zien. We gaan even naar de Deep State Map. Nou, we zien de Deep State Map en we zien hier die inval in Rusland. Oké, dat is duidelijk. Nou is er van de week bekend geworden, en dat is eigenlijk nog heel vers, ik moet hem even ietsje lager doen, hier hebben we dan die inval in Rusland, dat Oekraïne ook hier een poging aan het doen is om Rusland binnen te vallen. De Russen zeggen we hebben het afgeslagen, maar dat zeiden ze hier ook. Oekraïners zeggen er niks over. En nu heeft, ik dacht de 31ste brigade, tankbrigade van Oekraïne, heeft bekendgemaakt, wij gaan hier aanvallen. Dus nu komen er Russische troepen, die worden hierheen gebracht. Ja, en dan heb je daar een aantal brigades. En waar stuur je die dan heen? Welk vuurtje gaan ze blussen? En daarmee is Oekraïne die Russen nog weer in verwarring aan het brengen. Want als ze dit vuurtje blussen, gaat het hier uit de hand lopen. Gaan ze helemaal hierheen, heb je kans dat die Oekraïners teruggaan, staan ze hier voor niks, hebben ze weer 2 weken verloren. En ondertussen gaat dit brandje. Die 31ste tankbrigade, als het daadwerkelijk die ook is, maar gaan we even vanuit dat het is niet zo heel belangrijk. Die heeft nu gezegd, wij gaan hier aanvallen, wij gaan nu die Russen uit Oekraïne stoten. Sinds het zomeroffensief van 23 heeft Oekraïne nooit meer vooraf aangegeven dat ze iets gaan doen. Want dat is ze niet goed bevallen. Nu doen ze dat wel. Ja, dat is gewoon om die Russen te trollen. Om dan van, ja, zijn we nu een lolletje aan het maken? Jullie een beetje aan het lollen? Of is het echt? Gaan we daadwerkelijk hier jullie uit Oekraïne gooien? De Russen weten het niet. Het zou ze heel wat waard zijn als ze hier kunnen blijven. Maar het is net zo, hier bij Sumy zou het zoveel waard zijn als Oekraïne uit Rusland verdwijnt. En hier bij Bryansk zou ze heel graag willen dat Oekraïne daar niet invalt. Dus ja, die Russen die hebben straks echt een dilemma. Wat gaan we nu precies doen? Hoeveel troepen hebben we nodig? Pakken we alle 3 die brandhaarden aan, dan hebben we veel meer troepen nodig. Of pakken we ze stuk voor stuk aan, maar dan heb je kans dat die andere 2 veel erger worden. Het leuke vind ik van dit verhaal, leuk tussen aanhalingstekens natuurlijk, maar dat Oekraïne hier dus heel bewust die Russen dat dilemma in hun handen geeft. Een probleem kun je oplossen, een dilemma is even een punt van, ja, wat ga je ermee doen? En de een vindt dat, de ander vindt dat, nou die gaan dan tegen elkaar in. De opperbevelhebber van dit stuk, moet ik even wel aanzetten, van dit stuk, die zal zeggen, ja, maar ik wil die troepen hier hebben, ik heb ze hier bij jullie weggehaald, ik wil ze nu hier hebben. Maar ja, dan zegt de opperbevelhebber van hier, en dat is een ander, ho even, als mijn troepen hier weg worden gedaan, dat gaan we niet doen, het zijn mijn troepen, niks, we gaan hier naartoe. En vervolgens zit die ander, hier is diezelfde opperbevelhebber van hier bij Kharkiv, ja, wat ga je dan met dit probleem doen als het probleem nog bestaat? Want het kan ook gewoon een plaagstootje zijn geweest, ik weet het niet. Maar ja, Oekraïne zegt er niks over en Rusland zegt, we hebben het al opgelost. Maar ja, zoals ik al zei, dat zeiden ze hier ook. En zo goed opgelost was het dus blijkbaar niet. Dus dit is heerlijk. Dit geeft echt goed aan dat de Russen een probleem hebben. En het probleem bijna niet kunnen oplossen zonder dat er ruzie ontstaat. Want ik kan me niet indenken dat die 2 opperbevelhebbers hier gewoon er makkelijk uitkomen en zeggen van nee, we gaan dit doen. Ze hebben alle 2 hun prioriteit en alle 2 willen ze niet uit een hoog raam vallen. Dus ja, dan ben ik echt wel heel benieuwd hoe dit gaat aflopen. Ik vind het briljant gespeeld van de Oekraïners. Zo moet je dat doen. Je moet je tegenstander blijven trollen. Je moet je tegenstander steeds op het verkeerde been zetten. En de Oekraïners doen dat tot bijna in perfectie. Constant. Ze maken fouten uiteraard, maar dit soort dingetjes, ja, ik vind dat gewoon briljant. Dit wordt in de toekomst, wordt dat gewoon als voorbeeld gebruikt. Als zijnde van ja, dit is zoals je strategisch omgaat met je leger. Dus ondanks dat je een kleiner leger hebt, ondanks dat je de onderliggende partij bent, bepaal je
eigenlijk het strijdveld. En dat is echt bewonderingswaardig dat ze dat kunnen. Dat je dat in deze fase van de strijd, dat je dit al kan. Ja, dat voorspelt weinig goeds voor Rusland. En ja, ik heb al eerder gezegd, Rusland kan dit gewoon niet winnen. En dat is hier wel een beetje uit aan het blijken. Nou, Rusland moet nu reageren. Wat gaat er dan gebeuren? Ja, als al die brigades worden ingezet, we weten al zeker dat Oekraïne niet een strijd van leven of dood met die brigades gaat voeren. Wat ze wel willen doen, is die brigades zoveel mogelijk raken. Dus onderweg, maar ook door die verdedigingsacties uit te voeren. Laat die Russen maar aanvallen. Je vernietigt ze zoveel mogelijk en dan val je weer terug. Dus dan hebben ze een heleboel aanval gedaan en zijn ze eindelijk daar waar jij zat. En daar zit je dan niet meer. Nou, oké, maar daar heb je die ruimte dan voor gecreëerd. En dat wordt nu bij Sumy zo mooi gecreëerd. En dat moet bij Kharkiv ook gedaan worden. En bij Bryansk moet dat ook gebeuren. Dat je die ruimte creëert in Rusland. Dan maakt het steeds minder uit. Want ja, laat ze dat maar vernietigen. Dat kost dan Oekraïne weinig. Dus ook dat is een positief punt. Nou, zo kan ik nog een hele tijd doorgaan. Doe ik niet. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Vandaag hebben we 20.000 abonnees bereikt. Dank jullie wel allemaal, alle abonnees. Ben je dus nog geen abonnee, abonneer je dan. Het kost je niks. Als je dan ook op het belletje drukt, dan krijg je een notificatie als ik een volgende video heb gemaakt. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis dagelijkse nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!